3 minutes nummer 1476 met een uitzending voor vandaag 21 november 2018. Dat is het bulletin van woensdag en ik ben nog steeds een beetje matig bij stemmen, waardoor wat verlaten griepverschijnselen, hoewel ik me best wel weer goed voel momenteel. Maar mijn stem niet. Dit is deel 16 van de serie over geheime elektronica. In deel 15 hadden we het over concrete voorbeelden waarbij één zo'n concreet geval werd beschreven dat zich afspeelde in de Russische ambassade in Den Haag in de jaren 50. We beschreven daarbij ook de elektronica. We beginnen vandaag met een actueel voorbeeld. Dat het afluisteren en storen van wederzijdse tegenstanders ook nu gewoon doorgaat. Het is ongetwijfeld het geval, dat is bekend. Noorse minister van Defensie Frank Bakke-Jensen maakte vorige week, de tweede week van december 2017, bekend dat het verlies van GPS-signalen gedurende een week in september, die samenviel met een grote Russische militaire oefening Zapad 2017, inderdaad werd veroorzaakt door de Russen. Vliegtuigen van de Scandinavische luchtvaartmaatschappij SAS en van de regionale operators die moesten in september overschakelen op de ouderwetse manier van radionavigatie als ze boven de noordelijke Noorse provincie Finnmark wilden vliegen. Bakke-Jensen zegt dat hij niet verbaasd is dat de Russen activiteiten aan de Noorse kant van de grens ook kunnen beïnvloeden. Behalve dat de luchtvaart er last van had, hadden ook visserij en navigatiesystemen in privévoertuigen last van de storingen. Het was voor het eerst dat op zulke grote schaal werd gestoord. Noorwegen zegt overigens over reservesystemen te beschikken en dat Defensie al daar wel gewoon kan werken in geval van dit soort grootschalige verstoringen. Hoofd van de Noorse inlichtingendienst Morten Haga Lunde zegt dat het storen door de Russen niet bedoeld was om het verkeer in Noorwegen te ontwrichten. De storing was gericht op de eigen manschappen, een vorm van elektronische oorlogsvoering, waarbij de Russen ervan uitgaan dat ze zelf slachtoffer kunnen zijn van dit soort verstoringen vanuit het Westen. Kennelijk werd in augustus al met het systeem getest. Enkele tientallen cruiseschepen in het gebied raakten toen uit de koers door zogenaamde GPS-spoofing. Elektronische oorlogsvoering waarbij GPS en telecommunicatie sterk worden gestoord is bekend van het Russisch-Oekraïnse grensconflict waarbij twee afvallige Oekraïnse provincies vechten tegen het Oekraïnse leger. De voorgaande informatie komt grotendeels uit de digitale krant de Barents Observer die in de grensoverschrijdende regio Finnmark-Moermansk actief is. Ja, en dan nu terug naar het verleden. Enkele weken voor het eind van de Tweede Wereldoorlog op 4 augustus 1945 kreeg de Amerikaanse ambassadeur in Moskou van de Russen een heel groot houten replica cadeau van het grootzegel van de Verenigde Staten. Dit grootzegel is het zegel dat onder belangrijke documenten van de Verenigde Staten prijkt en het is een belangrijk symbool voor het land. Het cadeau van de Russen was mooi in hout gegraveerd. In de replica bevond zich het eerste passieve element, een item zoals de vorige keer beschreven, dat geen voedingsspanning nodig heeft, maar door een magnetisch veld, dat kan HF zijn, wordt aangestraald. Het was de eerste keer dat zo'n passief element werd toegepast. Zo'n element is een vroege vorm van het huidige RFID en het was ook daar het eerste praktische voorbeeld van die technologie. Het apparaat, bijgenaamd The Thing, het ding, was bedacht door de Russische uitvinder Leon Theremin. Theremin is bekend van zijn uitzending, de Theremin, een muziekinstrument, onder andere bekend van het nummer Good Vibrations van de Beach Boys. De Theremin was een eerste synthesizer, een muziekinstrument dat later door Robert Moog als de basis voor zijn Moog synthesizer werd gebruikt. Het principe van het afluisterapparaat was overigens gebaseerd op een Amerikaanse uitvinding. Het Amerikaanse bedrijf RCA vroeg in 1941 patent aan op het principe van de resonerende cavity microfoon. Bij zo'n cavity microfoon wordt hoogfrequent energie inductief gekoppeld met een cavity. Een cavity is een resonerende holte, ook bekend van duplex filters voor repeaters. Doordat een akoestisch diafragma trilt op de geluidsgolven, verandert de capaciteit van de cavity enigszins, wat ervoor zorgt dat het uitgezonden signaal zowel in FM als in AM wordt gemoduleerd. Dus zowel in sterkte als in frequentie. Het apparaat bestond in de praktijk uit een 23 cm lange kwartgolf monopoolantenne voor 330 MHz. Deze spriet ging via een isolerende ring de cavity in, waar deze aan het andere uiteinde wordt afgesloten door een ronde schijf binnen de cavity. Die schijf vormt een van de twee platen van de eerder genoemde condensatormicrofoon. De cavity zelf was een soort van klein verzilverd conserveblik van 19,7 mm in diameter en 17,5 mm lang, met een zelfinductie van ongeveer 10 nanohenry. De voorzijde van het apparaat en van de cavity bestond uit een 75 micrometer dun metalen membraan dat vrij kwetsbaar was. Voor de frequentieafstemming was er een staafje met een paddenstoelvormig uiteinde dat verder naar binnen en naar buiten gedraaid kon worden in de cavity.
Samen met het plaatje aan de andere zijde vormt het membraan een variabele condensator die werkt als een condensatormicrofoon. Net als bij de EasyChair 3 uit deel 15 werd het apparaat aangestraald, in dit geval met een signaal van 330 MHz, en werd het signaal gemoduleerd weer heruitgezonden. Mij is niet helemaal duidelijk hoe het zit met die AM of FM, of misschien wel fasemodulatie, maar enkele beschrijvingen spreken van amplitudemodulatie met parasitaire FM-modulatie. Het gehele apparaatje woog trouwens in totaal maar 31 gram. De replica van het grootzegel werd door de jonge pioniersorganisatie van de Sovjet-Unie gepresenteerd aan ambassadeur W. Averell Harriman en het werd aangeboden als een gebaar van vriendschap tegenover een bondgenoot in de bijna voorbije oorlog. Het object hing 7 jaar lang in de studeerkamer in Moskou van de ambassadeur en werd door de volgende ambassadeur George F. Kennan bijvoorbeeld ook nog vol trots aan bezoekers getoond. Het bestaan van de bug werd per ongeluk ontdekt door een Britse radiotelegrafist in de nabije Britse ambassade die met een ontvanger stuitte op het signaal met Amerikaanse gesprekken op het moment dat de Russen het afluisterapparaat in gebruik hadden. Een Amerikaanse medewerker van het State Department was vervolgens in staat om het resultaat te reproduceren met een simpele diodedetector zonder verdere bandfilters, zoiets als een veldsterktemeter. Vervolgens werden 2 medewerkers van het State Department, het ministerie van Buitenlandse Zaken, naar Moskou gestuurd. Zij gingen op pad met een signaalgenerator en een ontvanger die ze lieten rondzingen om te kijken of het geluid wat geproduceerd werd op de betreffende frequentie werd uitgezonden. Daarbij vond een van de medewerkers het apparaat in het houtsnijwerk. Vervolgens werd de FBI erbij geroepen om het apparaat samen met enkele ingehuurde mensen van Marconi te analyseren. Het vervolgonderzoek werd uitgevoerd door Peter Wright, een technicus bij Marconi, samen met een Britse wetenschapper die later bij MI5 ging werken als officier bij de contraspionage. Bij de verwijdering door de Amerikanen van het item was het kwetsbare membraan beschadigd, dat werd eerst door Wright vervangen. Door de enorme eenvoud van het apparaat werd de werking ervan door de technici in eerste instantie niet begrepen. Om aan te geven, de cavity bestaat alleen uit metalen delen en er zijn geen actieve elementen zoals buizen of zelfs een diode in verwerkt. Het geheel ziet eruit zoals veel microfoonelementen uit de jaren 60, maar zonder aansluitdraden en met een staafje eraan waarmee hij op frequentie kan worden afgestemd. Ook het feit dat er zowel sprake was van AM als FM zorgde voor verwarring, net als het feit dat het apparaat parasitair ook op diverse andere frequenties bleek te werken. Nadat dit alles duidelijk lag, werd door de Britten een vergelijkbaar systeem, Satir, gemaakt, dat in de hele jaren 50 door zowel de Britten, de Amerikanen, Canadezen als Australiërs is gebruikt. Het door het Nederlandse radarlaboratorium in Noordwijk bedachte EasyChair-systeem uit de vorige aflevering van deze serie borduurde op dit principe voort. In 1970 werd er overigens een nieuwe ambassade door de VS gebouwd in Moskou. Dit gebeurde door een Russisch bedrijf. Het waren, zo bleek achteraf, geen bouwvakkers, maar mensen van de KGB die de bouw uitvoerden en het gebouw zeer grondig van afluisterapparatuur voorzagen. Begin jaren 80 kwam deze aap uit de mouw. Daarbij kwam naar voren dat zelfs de betonnen pilaren die het gebouw overeind hielden zo vol bugs zaten dat er niet anders op zat dan het gebouw maar te slopen. De materialen voor het nieuwe gebouw, dat geheel door Amerikaanse bouwvakkers werd neergezet, werden hiervoor speciaal uit de VS gehaald. In de tijd dat de nieuwe ambassade nog niet klaar was, mocht er in de ambassade over officiële zaken niet meer worden gesproken. Ambassademedewerkers communiceerden via kladblokken en via kinderspeelgoed, de uitwisbare Mystic Writing Tablets. Wel niet zo bekend, ik maak ook nog steeds iedere week een item voor het korte golfstation de Mighty KBC. Het bulletin dat wordt 's nachts op de korte golf uitgezonden, in de nacht van zaterdag op zondag. In het doelgebied de VS en Canada is het dan begin van de avond. Vaak wordt het korte bulletin ook nog op andere tijdstippen in het weekend uitgezonden. Bijvoorbeeld op Europese tijd op zaterdagmiddag en op zondagochtend. Hierna volgt het item dat afgelopen weekend is uitgezonden. This is Peter John with the DX Headlines. Radio amateurs have been involved in satellites since the early 60s. Amateurs launched their own satellite only a few years after the Russian Sputnik made its rounds. This bulletin was made on Wednesday, but if everything goes right, on Thursday another milestone in amateur radio space communications will be launched, the first geostationary ham radio satellite, SHIL-2. The ham radio payload shares the same satellite with a satellite for commercial use of the Qatar Satellite Company, also known as SHIL-SAT. SHIL-2, that has a planned launch window on Thursday, November 15, is an initiative of SHIL-SAT, the Qatar Amateur Radio Society and ELMSAT Germany. The satellite will be at a geostationary orbit around 26 degrees east. It will cover an area from Brazil to Thailand, including large parts of Europe. It's unlikely, however, that SHIL-SAT-2 will be accessible from North America, at least not with conventional amateur radio equipment for satellite communication.
The amateur satellite will have both a narrowband and a wideband transponder with an uplink on 2400 MHz and downlink on 10 GHz in both cases. The narrowband transponder is for traditional ham radio traffic. The wideband transponder of 8 MHz bandwidth is for use with DVB-S TV signals by ham radio operators. The launch has been delayed for quite some time. Let's hope that by the time you hear this bulletin, the satellite will be firmly on its designated spot on the Van Allen belt, operating fine. This was Peter John for the DX Headlines on the mighty KBC. Daily Minutes zijn dagelijks vanaf ongeveer 1900 uur te beluisteren. De uitzending wordt een dag later om 10:30 ochtends herhaald. Alle mail is welkom op het adres x@xdv.me. Dat is ook te vinden rechts bovenaan de webpagina van de uitzendingen www.pa0ete.nl. De Daily Minutes toont iedere dag weer aan de hand van schokkende voorbeelden hoe een hobby mensenlevens kan veranderen. De internetfaciliteiten en studiohardware voor Daily Minutes worden gesponsord door 70MHzShop.nl. 70MHzShop.nl. En microfoon naar retour.